In de sportrubriek beelden van de voetbalwedstrijd FC Winterswijk tegen Sportclub Bemmel en de start van het Nordic Walking seizoen. Slingeland Sport. Goedemiddag, avond. Dit is de sportrubriek van TV Slingeland. In klasse 1E moest FC Winterswijk het opnemen tegen nummer 2, Sportclub Bemmel. De uitwedstrijd ging destijds sneu met 2-3 verloren, dus de ploeg zond duidelijk op wraak. En of hiervan iets terecht kwam, dat kunt u zien in de volgende samenvatting. Winterswijk tegen Bemmel vanmiddag op Sportpark Jaspers. Bemmel dat natuurlijk samen met de Longa strijdt om het kampioenschap in de eerste klasse E. En Winterswijk, die speelt dit seizoen voor handhaving. Ja, handhaving zou al heel mooi zijn voor Winterswijk. We weten gewoon dat er meer niet in zit dit seizoen. Bemmel natuurlijk in het wit. En FC Winterswijk in de donkere tenues met het gouden randje. Hoekschop van Bemmel wordt daar weggekopt door Len Redeker. Bal blijft in bezit van Bemmel. Kijken of dat nog wat wordt. Bemmel natuurlijk een uitstekende ploeg. Alhoewel vorige week lieten ze het helemaal liggen tegen laagvlieger BWO. Gingen ze onderuit met 0-2. Len Redeker weet de bal op te spelen richting de aanval. Maar ja, dat mislukt weer. En dat hebben we eigenlijk de eerste helft veelvuldig gezien van Winterswijk. Veel balverlies. De inspiratie was er eigenlijk niet aan de kant van Winterswijk. Bemmel kon eigenlijk doen wat het wilde. Weer de nummer 13. Ze kijken, wie is dat? Dat is Wouter Pfeiffer. En dan de nummer 7 die later in de tweede helft werd gewisseld. Schiet op doel, maar de invaller keeper Raoul Houterman van Winterswijk, die kon die bal mooi stoppen. Weer Len Redeker, Niels Jansen was er niet bij vanwege familieomstandigheden. En voor de rest was Winterswijk eigenlijk compleet. George Chamoun, Peter Kabi Zabetic aan het werk te zetten, maar opnieuw leidt dat tot niks. Winterswijk probeerde het wel en er staat in één keer die een man met de nummer 11, Dennis Knuiman, staat daar alleen voor het doel. Een prima redding van Raoul Houterman. Raoul Houterman met de doodsverachting werpt hij zich voor de bal en kan hem prima pakken. Dennis Knuiman, interessante man, 19 jaar is die van Bemmel. En speelt zijn eerste jaar op eerste klasse niveau. Komt van een vierde klasse. Maar je kunt aan hem zien dat hij nog wel een stapje hoger kan doen. Daniel de Winkel dan nu met een mooie voorzet richting Kabir Zabutic. Dat was een mooie kans zeg. Hij kopte naar de grond. Hij deed het helemaal goed. En alleen keer staat daar Dennis Knuiman alleen voor het doel. Siebert de Winkel, de man die hem zou moeten dekken, is hem helemaal kwijt. En daar is hij dan. De man die zo heel veel scoort. Volgens mij was er alweer zijn 19e treffer dit seizoen. Dennis Knuiman die scoort 0-1. En Winterswijk had er wel wat kansjes, maar je zag het aankomen, die 0-1. Danieke Nijland daar bij de hoekvlag probeert er een hoekschop uit te halen. Dat lukt hem niet helemaal. Het wordt een ingooi en dat leverde verder helemaal niks op. Roald Vink weer naar Danieke Nijland, gaat de bal weer helemaal terug. Ja, Winterswijk vond de opening niet in de eerste helft. Bal van achteruit, maar die komt ook weer verkeerd terecht. Veel balverlies aan de kant van Winterswijk. De creatieve aanvallers die Winterswijk zeer zeker heeft. Natuurlijk Kabi Zabutic en Daniel de Winkel, die kwamen niet uit de verf vanmiddag. Het was toch Bemmel dat de klok sloeg, het spel controleerde. Daar gaat hij weer, die man met nummer 11. Een handige 1-2, zit er weer in. Het jongen zeg, met een eenvoudige 1-2 wordt daar de verdediging van Winterswijk te kijken gezet. Dennis Knuiman maakt zijn tweede deze wedstrijd 0-2. En dat was ook tegelijk de ruststand. Even kijken naar Roald Vink. Roald Vink zet daar Job Harmsen weer. Ja, Job Harmsen die met afstandsschoten het een paar keer probeerde. Len Redeker nu dan met een goed schot. We zijn inmiddels in de tweede helft beland. En eigenlijk was dit min of meer het enige hoogtepunt van Winterswijk in de tweede helft. Dat schot van Len Redeker, dat helaas niet tot een doelpunt leidde. Weer is het Bemmel dat weet te scoren via Ricky Houterman.
En we kijken, is dat de aanvoerder? Ja, inderdaad, dat is de aanvoerder. Eerst een schot van nummer 14, invaller Luc Roelofs was het eerste schot. En de 0-3 was raak. En weer een aanval van Bemmel, maar Raoul Houterman die treedt daar goed op. Hij wordt er eventjes geraakt. Dat was zeker niet met opzet. Het was een sportieve wedstrijd vanmiddag op Sportpark Jaspers. En dan treedt Bemmel daar weer op. Ja, Bemmel dat eigenlijk in die tweede helft op geen enkel moment in de problemen kwam. Winterswijk was niet bij macht om een vuist te maken tegen dit Bemmel. Dat, zoals ik al zei, met Longa uit gaat maken. Wie de kampioen gaat worden in de eerste klasse. Weer een aanval van Bemmel. Ja, en dan schiet Joost Mulder maar zo de bal weg. Dat is toch eigenlijk niet het spel dat we van Winterswijk willen zien. We willen toch technisch verzorgd voetbal zien van Winterswijk. En zomaar de bal wegschieten. Nou ja, dat past eigenlijk niet bij Winterswijk. Job Harmsen, kijken wat hij gaat doen. Ingooien richting Roald Vinken. Roald Vinken, ja, die raakt ook bij de bal kwijt. Ja, dat kan toch eigenlijk ook niet. Ik zou zeggen, schiet die bal weg. Je brengt jezelf in de problemen. Op deze manier kan Bemmel weer uit de verdediger van achteruit. En dan wordt het weer gevaarlijk via de rechterkant. De nummer 10, dat is Ricky Houterman. Die zet hem dan voor. Nee, hij probeert hem terug te zetten, maar dat lukt dan niet. En het is Kabi Zabatis die daar opruiming houdt in zijn eigen verdediging. Maar weer balverlies aan de kant van Winterswijk. Ja, het was niet de middag van Winterswijk. Dat hebben de toeschouwers wel gezien. En een hoekschop nog voor Bemmel. De scheidsrechter trouwens, dat was de heer Theo Beijert. Kwam helemaal uit Drachten. Kwam hier naar Winterswijk om deze wedstrijd te fluiten. Weer Bemmel in actie. En die bal gaat maar net naast Raoul Houterman. Die maakt een beetje haast. En weer een kans voor Bemmel. En dat is dan de 0-4. Luc Roelofs, die maakt natuurlijk aan alle illusies een einde. Maar in feite kon je al zien dat na die ruststand van 0-2 Winterswijk het min of meer had opgeheven. Ze realiseerden dat er in deze wedstrijd niks te halen viel tegen een Bemmel dat dan weliswaar vorige week verrassend onderuit ging met 0-2 op eigen terrein. Nou, hoe dat nou mogelijk is, weet ik niet. Nu we Bemmel toch vanmiddag hier gezien hebben. Bemmel een ploeg die met vol vertrouwen speelt. Job Harmsen probeert het dan weer een goede paas richting. Even kijken, ik denk dat Cornelis Hofman was. Een invaller aan de kant van Winterswijk. Verder viel nog in Maximiliaan Kirchje viel in. En uiteindelijk kwam Jarno Elschat er nog in. Maar het mocht allemaal niet helpen. En daar nog min of meer een overtreding van Siebert de Winkel. Maar de scheidsrechter denkt, ik maak er een einde aan. Winterswijk tegen Bemmel 0-4. Volgende week Winterswijk uit naar NEC. Ja, Winterswijk-Bemmel 0-4. Een teleurstellend resultaat sowieso natuurlijk. Ja, het zat er eigenlijk de hele wedstrijd niet in, John. Nee. Wij waren vandaag niet op ons best. Dan zie je dat het gewoon nodig is tegen zo'n volwassen ploeg. En we begonnen ook heel slecht aan de wedstrijd, heel rommelig, heel nerveus leek het wel. En dan, toen dacht ik van gedurende de eerste helft kwamen we er toch wel wat beter in. Ja, en dan in zo'n moment waar, Sieber gaf ook aan van ik was bal kwijt, ik was man kwijt, ik was alles kwijt. Ja, en tegen zo'n ploeg wordt dat dan gelijk afgestraft. Ze hebben een spits die redelijk makkelijk scoort. En dan in de rust dan probeer je nog wat. Maar de tweede helft hebben we... Nee, wij waren niet thuis vandaag. Nee, de eerste helft heb ik nog maar een paar mogelijkheden gezien van jullie. Siebert de Winkel onder andere herinner ik me een situatie. En in de tweede helft, schot van Len Reneke. Ja, dat was het eigenlijk. Ja, nou goed, de eerste helft heb Siebert inderdaad die kans. Kabi die kopkans. Dat was denk ik ook wel een goede mogelijkheid om te scoren. En Job heeft 2 keer of 3 keer uit de tweede lijn kunnen schieten. Nou, gaf hij ook wel aan, dat was net allemaal te gehaast. Maar ja, dan zie je als je niet lekker in zo'n wedstrijd zit, dan heb je net niet dat rustmomentje wat je misschien dan wel hebt. En op een gegeven moment gedurende de tweede helft was formaliteit. Hebben we er ook min of meer achteraan gelopen. We hebben volgens mij geen kans meer gehad. Wat gek dat elke wedstrijd weer anders is. Want in Bemmel, die eerste helft van jullie, was misschien wel de beste wedstrijd, of de beste eerste helft van jullie gedurende het hele seizoen. 0-2 kwamen jullie daarvoor. Jullie volgende weliswaar. Maar ja, deze wedstrijd is weer een heel andere. Ja, maar goed. Kijk, die wedstrijd is al zo lang geleden. Kijk, vorige week hebben we ons denk ik wel even een tikje gegeven uit bij WAVV toen we daar verloren. En dat vind ik wel dat we daar zelf aan kunnen rekenen. Maar vandaag vind ik gewoon... Kijk, soms dan heb je ook te maken met een ploeg die gewoon beter is. En Bemmel is gewoon vandaag gewoon heeft laten zien. Gewoon een betere ploeg.
dan wij vandaag waren. En nou ja, ze straffen op de goede momenten af. Kijk, zij hebben de wind mee wat dat betreft. Elke kans die ze dan krijgen is ook meestal is ook kassa. Maar zoveel kansen hebben zij eigenlijk niet eens gehad. Alleen, ja, er zit vertrouwen in die ploeg, dat zie je. Nou, bij ons is het even weg. Nou ja, gaan we het van de week maar eens weer met elkaar over hebben. En kijk, we moeten niet nerveus worden. Maar goed, de tweede helft denk ik van ja, dan laat het eigenlijk wel een beetje gebeuren. Ja, Bemmel speelt duidelijk om het kampioenschap natuurlijk, hè, samen met Longa. Jullie voor handhaving volgende week naar NEC uit. Ja, we weten dat we gewoon een lastig programma hadden met WAVV en nu Bemmel en dan volgende week NEC. Nou ja, dat zijn ploegen, ja, daar kun je ook een keer tegen een nederlaag aanlopen. Maar kijk, we hebben nog genoeg wedstrijden en we krijgen nog wat onderste ploegen hier. Dus kijk, we moeten ook niet nerveus worden. Maar we hebben inderdaad nog wel een paar punten nodig. Ondanks deze nederlaag bivakkeert de ploeg nog steeds onderin de middenmoot. Maar het verschil met nummer 3 van onderen is slechts 3 punten. Het grote nieuws komt natuurlijk uit de klasse 3C, waar FC Trias deze keer eens niet gelijk speelde, maar zwaar won en bovendien nog van Grol. Gescoord werd er door Bram de Bocht en Richard Kok, terwijl een Grollenees zo vriendelijk was de bal in zijn eigen doel te peren. En door deze overwinning heeft Trias zich enigszins verwijderd van de na-competitiestreep. In de 4C moest MEC het met 0-2 afleggen in en tegen het eveneens laag geclasseerde Dinxperlo. MEC staat nu derde van onderen en zal er alles aan moeten doen om de na-competitie te ontlopen. In 5C speelde Vossenveld met 1-1 gelijk tegen Bredevoort. Bas Pennings was verantwoordelijk voor de treffer van de Vossen. De ploeg is een plaatsje gezakt op de ranglijst en staat nu vierde. In diezelfde klasse werd het onderaanstaande Dendam met 8-0 afgeslacht door Sportclub Meadow. En voor dit doelpuntenfestijn waren verantwoordelijk Tom Pelle 2 keer, Jesse Kersten 2 keer, Mike Kersten 2 keer, Dion Boeink en Job de Molder. Koploper Etten won ook, maar met moeite. Meadow blijft dus een puntje achter. Het dameshockeyteam van Avanti gaat onverdroten voort met goed presteren. Dit weekend werd de topper tegen Over-Betuwe met 3-0 gewonnen en het team staat nu aan de top van de ranglijst. De heren slaan weer door naar het andere uiterste door met 1-10 te verliezen van Twente en dus nog steeds in het bezit te zijn van de Rode Lantaarn. De mannelijke volleyballers van Wivok sleepten zowaar een puntje in de wacht bij Orion 3, maar verloren met 1-3. Het avontuur in de derde divisie is echter voorbij. De heren handballers van HCW sloten het seizoen af met een 17-10 overwinning op Langeveen. De dames kwamen tegen EHC 95-2 niet verder dan een 18-18 remise. Afgelopen zaterdagochtend startte het wandelsportseizoen van de Nordic Walking Vereniging Winterswijk. Jan-Willem Klein-Poelhuis ging daar een kijkje nemen en sprak met de dames Jeannette Glaaskamp en Marietje Oldvoort. Nordic Walking, wat is het precies en waar komt de naam vandaan? De naam komt oorspronkelijk uit Noorwegen of Zweden. En dat werd eigenlijk, die pools werden veel gebruikt in de bergen. Om dus makkelijker de bergen op te lopen. Het heeft min of meer een oorsprong in de langlaufsport, heb ik dat zo goed begrepen, of in de klimsport? Nee, in de langlaufsport. Het is een zomertraining van de langlaufsport eigenlijk. De poles, de stokken, wordt het wel eens oneerbiedig genoemd. Wat is daar precies de functie van de poles? Nou, je gebruikt die pols om je armen en je bovenlichaam meer te bewegen en te gebruiken. En je handen dus ook, doordat je dus de stokken vasthoudt en weer loslaat, gebruik je dus de handen ook meer en je hele bovenlichaam. Ja, en dat betekent ook dat je niet zomaar kunt lopen, dat er ook een bepaalde techniek voor nodig is om op de juiste manier die pols te gebruiken. Ja, als je die techniek niet goed gebruikt, dan bestaat de kans dat je problemen krijgt met schouders of met ellebogen. En het is echt de bedoeling om het zo ontspannen mogelijk te doen. Ja. Ja, overal waar je kunt wandelen kun je ook natuurlijk Nordic walken. Hè? Ja, zeker. Ja. Nordic walking, het is een sport die niet zo heel lang bestaat. Of misschien zeg ik het wel helemaal verkeerd. Bestaat er wel een poos, is alleen in Nederland een beetje weer op de achtergrond. De hype is over, zeg maar. Het is op de achtergrond geraakt, maar hier blijven we het nog steeds doen. En mij bevalt het in ieder geval prima. Ja. Ook als revalidatie bijvoorbeeld is het een prachtsport, omdat je toch steun hebt aan de pols. Ja. Types, we hebben de pols. Er zijn ook verschillende types. Hebben ze een bepaalde veerkracht, meer of minder vering?
Ja, nou, het is gemaakt van een bepaald stof, een soort carbon heet dat. En je hebt wel een bepaalde lengte nodig die bij jouw lichaam past. Je kunt niet zomaar pols gebruiken die niet voor de goede lengte zijn, zeg maar. En je kunt eigenlijk overal en altijd lopen, net zoals dat met wandelen is. Ja, zeker. We lopen ook al eens is het slecht weer. Ja. Regen, wind, sneeuw. We lopen in principe altijd. De cursus, je gaf al aan, een cursus is belangrijk hè, om op de goede manier de pols te gebruiken. De cursus, hoe ziet die er precies uit en wanneer wordt die gegeven? We starten komende zaterdag weer, dus 13 april, ook om 9:30 hier verzamelen. En dan gaan mensen onder leiding van de instructeur krijgen ze uitgelegd wat Nordic Walking inhoudt. En dan de techniek leren. We hebben leden uit Lichtenvoorde, Aalten, Bredevoort, Groenlo, Borculo, Zutphen zelfs. Dus mensen komen toch hier naartoe. Ja. Ja, en dat betekent ook dat jullie niet altijd hier lopen, of zie ik dat verkeerd? Wij hebben 4 keer per jaar, ongeveer 4 keer per jaar, ook een verenigingswandeling. En dan lopen we ook in Duitsland, maar ook al eens in Doetinchem en toch in Eefde hebben we al eens gelopen. En voor de rest elke zaterdag of elke week zeg maar, lopen we in de buurt van Winterswijk. Ja, de leider-instructeur weet de route, neem ik aan. Ja, we hebben een begeleiders en instructeurs en daar bestaat een rooster van wanneer wie aan de beurt is. En de instructrice zal straks wel komen, dus, en die heeft een route bedacht. Nou prima, dat lijkt me een hele mooie sport. Het mooie daarvan is dat je in gezelschap met elkaar iets doet. Ja, en we zitten altijd lekker buiten in de natuur. Tot zover deze aflevering van onze Sportrubriek. En ik wens u nog een schone middag, dan wel avond.